Henk de Jong hier natuurlijk bij Heerenveen zitten moeten. Ten eerste, hij is dan een hele goede trainer. Een van de besten in Nederland. Ten tweede, hij drukt net zwier op de begrutting. Qua salaris? Nee. Ja. En hij kan het bed bij Heerenveen opscoren. En, een vierde punt, terug Henk de Jong, dan is de bonus van het Frieswezen, wat Fab ik altijd mij droeg, die neemt ik mee. En het is commercieel zou dat heel belangrijk wezen. Want ja, maar toch heeft Henk de Jong wel een paar keer onjoen van dit lijkt te gevoelig. Ik ken nee, want dat ben ik me niet eens, maar Henk de Jong is zelf bij Cambuur opgestapt. Dus wie nou voor Heerenveen het moment om zonder gevoeligheden Henk de Jong aan te nemen. Zolang het Hans Vonk bij Heerenveen zit, komt Henk de Jong net als trainer. Ja, dat wordt net zo lang meer. Nee, maar die ziet het toen. Maar ik en zolang Foppe er zit, ik niet. Nee, want Foppe is beste man, maar Foppe wil in zijn tuintje, kan in zijn tuintje net een oor blomkebloeien. Nou ja, maar Foppe had Henk de Jong geholpen met zijn cursus, voorbereiding van het CBV, coach betaald voetbal. Ze wordt natuurlijk jaren naar televisieprogramma's wijzen, dat soort dingen. Volgens mij is dat heel die verhouding dan 15 jaar. Van ja, die bos die zitten, die komt net. Nou ja, dat kan. Dat zou wel mooi zijn. Nee, maar dus ik denk dat we dat net goed doen. Maar als je Henk de Jong, maar horen we, die hier voor een jaar kent, misschien op papier, maar ze hebben al eens hand, hij heeft hem voortgestuurd. Nou, oké, dat is ik het verleden, prima. Maar ze hier omdat Henk te lui weer. Ja, ik heb Foppe nog vregen, ik zei waarom met Henk voet. Waar het om gaat is, toen Ron Jans naar Heerenveen ging, toen hier Henk de Jong als assistent van Greens meenemen. Dan hier Heerenveen hem gaan, hier ze hem nou nog gaan. En wie er daar nog wel hard trainer is. Die een mooi trokgroei kan. Hij is net die toen. Dat heb ik gemist. Ja, maar het is dan net zo moeilijk om Henk de Jong hard trainer te maken. Ja, ze zijn nog eens treppel, hè? Maar dat doen ze dus net. Nee, maar ja, ik wil even een paar maanden waarom. Ja, maar dat had geen zin. Maar we kennen er toch niks meer over hoor. Achteruit kijken, zij willen Van Hanegem, dat doen we alleen nog in de auto in de spiegel. Ja, nou ja.